Dus de naam No Sun komt er vandaan dat het was een grapje. De eerste bestemming gingen we naar Schotland. Daar regent het altijd. Dus ja, geen zon, No Sun. En later is het natuurlijk pas serieus geworden dat ja, we doen geen zonzeestrandvakanties waarbij je aan het strand ligt of aan een zwembad. Maar gewoon outdoor actief bezig bent. Give me sunshine and I'll waste my time.